Nou, ik ben dus geboren in de Bovenkniepen en daar hier mijn ouders hier daar een boerderij. En dat was natuurlijk prachtig en mooi eruit hier, maar je kon alles kon je dat waren. Het is fantastisch. En nou, daar heb ik al heel gauw het gevoel, ik wil wat voor de band waan. En dat vond ik mooi. Nou, toen wie ik hier, even zien jongens, zo'n beetje zien. Jongens, ik heb het jullie laten zien. Aan die kant is hij echt niet wat het maatje is verdwenen. Ik wist eigenlijk net vol van het circus, want er was geen televisie en er was geen radio toen in de tijd helemaal niks. Ik begon een beetje uit mezelf. Mocht de band zaterdag komen, cent intree en dan had ik het wijnhok. Dat had ik helemaal ontroemen in de huid. En daar had ik dan een beetje verder. Speel ik op een mondorgel en ik maak een beetje van die gekke dingen. En ik heb een vriend van mij en die helpt me dan een beetje. Nou, dat is het begin eigenlijk geweest van mijn loopbaan. Humorist, conferencier ben ik geweest. En ik hier dat muzikale kloonnummer hier toen. En ik hier buikspreken. En dan nu Rinkini met Pop Karel, oftewel het buikspreken. Goedenavond, dames en heren, jongens en meisjes. Hallo. Goedenavond, Kareltje. Dag Anier. Daar zijn we er weer eens, hè? Ja. Zo, Karel. En vertel me eens. Gaat het een beetje naar je zin? Grietje heeft het uitgemaakt. Zeg, hoor eens. Je bent eigenlijk veel te jong om nu een vaste verkering te hebben. Graag toch? Vroeg geleerd, oud gedaan. Ja, alles goed en wel. Maar hoe oud ben je eigenlijk? 8 jaar. Juist 8 jaar. Nou, dan wacht je eerst maar even met je meisjes. Die poppen, die heb ik toen in de tijd, in mijn jonge jaren, toen ik een Ierfzandje in week, die heb ik uit Amsterdam gehaald. Hij heeft van alles meemaakt in zijn hele leven. Hij is nu 28 jaar ongeveer en we hopen allebei dat we dan een tijdje vooruit maken. 1, 2, 3. Hoofdzaak weer we dus hier in de noordelijke provincies, dus Friesland, Drenthe. Want dat weer toen genoeg werk weer er toen. Het weer dus ja, de meesten die hunkeren naar amusement en dat weer schitterend weer dat. Ik heb daar een prachtig mooi leven mee gewonnen. Schitterend mooi. Vooral de laatste, dat mag ik misschien wel even vertellen. Ik heb dus, ik ben in de tijd met een Duitse vrouw ben ik trouwd. En die kwam uit een hele grote artiestenfamilie kwam die bij. En dat waren alle muzikanten nou dingen. En zij spelen ik heel mooi. Ik denk, weet je wat, ik maak je een kloonnummer. Speciaal voor de band. Daar alles in zit. Hè. Een heel verhaal, een mooi verhaal. En werd de band helemaal inleveren kon, werd iedere band van zo'n fjouwer tot 11, 12 jaar die koe daarin vinden. Toen ben we daar maar begonnen. En dat was zo'n succes. We hadden een enorm succes ermee en ik een heel veel werk. Dus dat hebben we toen een hele tijd gedaan. Dat hebben we 15 jaar hebben we dat nog gedaan. En dan hebben we dus heel Nederland doorreizen. We zijn er maar in Duitsland geweest. Je had er maar in België hekte zitten. En dat weer prachtig weer daar al in. Ik weet dan best dat ik een keer voor een famkesvoorstelling optreden moest ergens Bob in Friesland. En toen week ik al zo'n aan een zantig denk zo'n beetje. En die zei ik met de auto, wij komen met de koffers. En toen wie de 12 van die famke, die begroeten mij. Dat weer heel echt weer dat. Hè. En op een gegeven moment zei die ene net dat ik er vlakbij stond. Toen zei ze, moet die harde kerel dat waan? Ja, toen dacht ik bij mezelf, ja, denk ik, dan moet het eigenlijk, dan moest plakmaatje voor horen. En toen bij mijn 20 hier ben ik toen zijn, dan is sloes. Het gaat er nooit voor dit bloed er altijd te zitten. Ik hou van muziek en ik hou dan nog van allerhande acts die zorgen naar mij. Ik heb al wel wat bandhoorn die ik een beetje dat ik willen wonen met artiest. Maar ik kan wat hopen. En nou zeg ik nog een beetje terug.